In Adrian's termen zag ik af van het leven, zag ik ervan af het te verkennen, nam ik het zoals het kwam. En zo begon ik voor het eerst een meer algemene wroeging te voelen. Een gevoel ergens tussen zelfmedelijden en zelfhaat in over mijn leven. Over van alles. Ik was de vrienden uit mijn jeugd kwijtgeraakt. Ik was de liefde van mijn vrouw kwijtgeraakt. Ik had de ambities die ik had gekoesterd opgegeven. Ik had niet te veel door het leven gedwarsboomd willen worden. En dat was me gelukt. En hoe meelijwekkend was dat. Middelmatig. Dat was ik geweest, al sinds ik van school af was. Middelmatig op de universiteit en in mijn werk. Middelmatig op het terrein van vriendschap, loyaliteit, liefde. Middelmatig ongetwijfeld op seksueel gebied. Er is een paar jaar geleden onderzoek gedaan onder Britse automobilisten, waaruit naar voren kwam dat 95% van de ondervraagden zich een beter dan gemiddelde chauffeur vond. Maar volgens de wet van de gemiddelde kunnen de meesten van ons niet anders dan middelmatig zijn. Niet dat dit enige troost bood. Het woord weergalmde. Middelmatig op het terrein van het leven. Middelmatig op het terrein van de waarheid. Moreel middelmatig.